Na de geerwerking bekend waar, wordt gastouderland uit Culemborg plot bellen terug gastouders uit Friesland die het nog hield aan matten. Het bureau ontdekt zat dat de schulden van gastouderbureau Friesland volle grutte binnen als dat haar verteld wie. We waren eigenlijk boos, maar ook gefrustreerd. Wij zijn een bedrijf die een woord is een woord en we gaan heel erg voor de kwaliteit. En we merken dat bij gastouderbureau Friesland dat anders is gelopen. En we voelen ons daar wel een klein beetje door verkeerd voorgelicht. Gastouderland had zelfs nog €25.000 oermaken naar gastouderbureau Friesland om alvast wat schulden voor te werken. Als eerste stap om het bureau weer financieel zoen te maken. Dat geldt bij ze nou kwijt. Nou, het goede nieuws is dat daar wel een heleboel gastouders mee geholpen zijn. Maar Weten jullie dat zeker? Zekerheid heb je nooit. Maar ik ga ervan uit dat er wel een aantal gastouders mee geholpen zijn. En dat is het goede nieuws. Het minder goede nieuws is dat er geen samenwerking plaatsvindt. Waardoor wij op dit moment inderdaad dat geld kwijt zijn. We hebben inmiddels een gesprek gehad met Luc van den Brink. Deze heeft aangegeven per 31 december zijn bedrijf te gaan stoppen. Het gaat zo niet meer. Hij gaat wel hard werken om de problemen op te lossen. Maar hij heeft ons ook de toezegging gedaan om te kijken of hij dossiers aan ons over kan dragen. Zodat wij voor dezelfde tariefstelling deze klanten kunnen gaan bedienen vanuit onze vestiging in Friesland. Directeur Luc van den Brink van gastouderbureau Friesland is net bereikbaar voor commentaar. Toezichthouder de gemeente Smellingenlaan wil nog net op de nieuwe situatie reageren. De gemeente wil eerst een inspectierapport afwachten van de GGD, dat van de week verwachten wordt. Jood is ik bekend worden dat brancheorganisatie Kinderopvang het gastouderbureau Friesland railleert.